donderdag 1 juli. Dus je kan feitelijk zeggen, ja, de vakantieperiode al, toch wel redelijk goed weer. Hè? Dus hier bijvoorbeeld aan de Noordstraat, die horecazaak hier. De gezelligheid, gezellige terrasjes. Dan hier ook, maar je ziet toch wel niemand. Daar is de kruidvat open. Wel aansluitend enkele andere zaken, dan hier ook wel de kledij en zo. Er is nu iemand. Maar het is toch allemaal wel aan de magere kant. Hè? Opnieuw zie je geen toerisme. Je ziet de plaatselijke bewoners die hier langskomen. En daar bleef het wel bij. Havenstraat. Zo. Nu is de horeca natuurlijk open op de Grote Markt. Dat is wel nog even interessant. Dan hier heb je zo'n lunchzaak. Ook wel gezellig hier. Brouwerijstraat. Natuurlijk, de Grote Markt is wel het centrale punt overal, dat je wel meer volk zal zien. Dus ja, er is wel wat volk. Op de terrassen hier, maar de aansluitende terrassen zie je toch ook wel niet dat er zoveel volk is. Daar idem hetzelfde. Dan hier maar kan natuurlijk terug binnen zitten, hè. Dat is ook wel een feit. Dus dat is hier wel degelijk, ja, dat is wel degelijk open. Dat is daar ook open, maar je ziet toch wel niet om te zeggen van 1 juli, het zijn hier volle terrassen. Het is natuurlijk wel bijzonder gezellig met dat weer om op terras nu te gaan, dat is wel een feit. Dus het is toch wel mager, de verplaatsingen van de regio hier. Hè? Als je dat zo ziet, dat is hier ook open.
Ja, er is wel wat volk, maar het is toch niet wat we kennen van, ja, van vroeger zo. Hè? Zo, beste mensen, was de grote markt hier op ja, 1 juli. Hoe zit het hier nog met de aansluitende winkels? Die boekenzaak hier is ook in Huis zoiets. Daar zie je praktisch ook wel niemand. Dan de HEMA wel een populaire locatie. Daar heb je wat beweging. Ja, daar zie je wel volk. Dan de telefoonzaak hier, ook wel bekend. Ja, dat marcheert altijd. Speelgoedwinkel. Het is ook wel interessant dat je ziet wat je koopt. En dan hier wel, die horecazaak ziet toch wel redelijk beweging. Zo, beste mensen, was een korte blik op Terneuzen op deze 1 juli 2021. Tot de volgende keer. In Terneuzen, je ziet hier tientallen appartementsgebouwen, maar je ziet niemand op straat. Dat is altijd het vreemde hier. Je ziet af en toe wel een keer iemand met, die zijn hond uitlaat, een keer iemand met de fiets. De lokale bevolking, ja, toerisme zie je hier niet. Ik was er ook net op de grote markt, misschien sporadisch iemand. Maar bon, hier is er ook een horecazaak, eigenlijk wel een goede locatie. Vlak over de jachthaven. Genoemd Food Jutters. De gezelligheid hier is wel natuurlijk dat je zicht hebt op de Westerschelde en op dit punt. Hier zie je wel wat mensen, maar ook wel niet overdreven. Ik zeg voor de 1 juli. Precies 2 tafels dat er mensen zijn. Allee, binnen zie ik wel niemand. Het is wel, het probleem is nog altijd van, ja, er is misschien ook wel weinig te doen op het gebied van attracties. Hè. Ik zeg, hier kan je wel je wandeling gaan doen en zo meer, maar voor de rest, ja, je kan naar de andere kant via de Westerschelde-tunnel. Dat is natuurlijk ook wel niet gratis. Misschien is het ook wel iets die afremt. Openbaar vervoer had ik het al voordien. Er is nog altijd geen treinstation en ook wel, ja, kom je met de bus. Het is een duur prijskaartje. Leuk beeld hier op de jachthaven. Het verkeer hier 2:45. Ja, om precies te zijn 2:50 momenteel.
Er is er ook een bus 20 die eraan komt. Zoiets. Het is wel een drukkere bus door het feit dat deze via Axel gaat. En ook wel hier voor de lokale bevolking. De bussen gaan niet in de woonwijk. Ter verduidelijking nog een keer. Maar wel langs deze route hier. Stadhuis. En dan zo richting ziekenhuis. Axel en dan naar Hulst. Bon, alles dat er buiten ligt, ik zeg gewoon hier een kilometer of 2 van, links of rechts. Je moet je plank trekken met eigen vervoer. Zo, daar is de bus lijn 10. Dus die ga ik zo dadelijk nemen. Die gaat natuurlijk eerst naar Westerschelde-tunnel. De bushalte. En dan komt hij terug op zijn route hier ook via het stadhuis. Nu al wat de uren van de studenten. Stadhuisplein. Er is hier een leuke winkel hier. Ik ga nog iets meedoen van bij die man hier, want ik zeg dat is ook wel een heel vriendelijke persoon hier. Die verkoper. Yara. Bananen nog meer doen, dat is zo goed voor mijn dochter dat hier. Goeiedag. Steun je ook wel de lokale handelaars? Iedereen weet wel wat dat ik mijn fruit meestal koop en zo, maar bon, het gebeurt wel een keer als ik op verplaatsing ben. Wel een keer in zo'n lokale winkel. Zo, beste mensen, mijn bezoek hier aan Terneuzen zit erop. Vooral wat doorstromingsverkeer, mensen op wandel. Ook wel enige beweging daar in de winkelstraat. Maar het is wel nog niet zoals vroeger. Men ziet toch wel duidelijk dat men minder uitgeeft. We gaan misschien ook wel minder snel op een terras en zo. Dat is toch wel duidelijk zichtbaar. Zo, dat was de video op deze 1 juli 2021. Tot de volgende keer.